Wielbeheerder Leo van Malsen had het initiatiefnaam voor het sturen van de brief. Maar de boeren moeten het bezwier maken. Hij is eigenaar of hierder van het land. Het is het fretten van zijn besten. Dus wettelijk gezien is hij de belanghebbende. Hij moet dus ik de vergunning omvragen. Maar waarom zette jou dan deze actie op? Ja, anders dat geen het. Elsen zit maar te wachten tot er wat komt en beweegt. Maar er gebeurt helemaal niks. Maar ik denk dan, jou ben jager, jou wil ik graag gossen zitten. Ja, maar dat is ik wel weer. Hè. Ik wil die jacht van mezelf behouden. Daarnaast wil ik wel van de boer graag de skeer bestrijden. Je bent elkaar wel nodig op dat vlak. Maar deputaire Kramer wil geen ontheffing aan. Nee, die kunnen net komen. Want we hebben een akkoord sluiten in Nederland tussen verschillende organisaties, waaronder de LTO, maar ook de provincies en natuurbeschermingsorganisaties, dat we bij het winter de gozen rest jouwen en bij het zomer de gozen verjaaien en bestrijden. En ja, daar past dit net in. Ook de LTO, de belangenorganisatie van de boeren, had het G-zoon-akkoord mooi ondertekenen. Doch stappen gewoon boeren mogelijk naar de rechter als de ontheffing er net komt. Want de skeer van oerwinterjende gwossen is grut en de vergoeding gaat omleeg. Nou ja, we hebben als jongen in jaren in de laatste 20 jaar dat als je niks doet, dat het probleem alleen nog maar groter wordt. In 2015 wordt er becijferd, wordt de skeer 34 miljoen euro. Als je nou niks meer aan de gozen wil, dan wordt het er alleen nog maar meer, wordt de skeer groter. Het is een groot maatschappelijk probleem. Alleen we hebben dat gosakkoord, dat hebben wij vertaald in Friesland in de notitie Gans in balans. Die is ook vastgesteld door de Friese steden. Dus ja, maatschappelijk en politiek is dit beleid wel dutsen. Dus daar kan de rechter denk ik niks ontwaan, want die moet gewoon dat beleid ik herkennen. Deputaire Kramer had wel begrip voor de zorgen van de boeren. Maar het is er blieb mooi dat de gwosoerlijst in de simmer in alle gevallen wel ompakt worden mooi. De resultaten van de simmerbestrijding worden goed volgen.